Goedemiddag, van harte welkom bij weer een nieuwe podcast. Het is vandaag 15 mei, 12 uur klokslag. Dag Tom, hoe is het met je? Hoi Harm, nou ja, lekker. Het is een positieve week, hè? Ja, nou ja, dan mag ook wel eens een keer, hè? Allemaal goed nieuws. Dus iedereen is weer met elkaar in gesprek. Ja, het ziet er wat dat betreft wel weer wat rustiger uit, lijkt het, hè? Ja, en er is natuurlijk de pauze in de tarieven tussen China en de Verenigde Staten. Hè. In plaats van 145% is het nu 30%. En in plaats van 125% is nu 10% vanuit dat China dus importheffing heeft. Dus nou, daar is een stuk ontspanning. Dan heeft Poetin gevraagd om een rechtstreeks gesprek met Zelensky in Turkije. En tot schrik van Poetin zei Zelensky, dat is goed, ik kom eraan. Dus Poetin heeft afgezegd. Dat is jammer, maar er komt wel een delegatie. Helaas een hele lage delegatie. Kijk, we zijn heel positief overal op de beurzen over het feit dat er gesproken wordt. Dat is goed. Maar het is jammer dat het nu weer een lage delegatie is. En wat we eigenlijk zien is nu op de beurs een enorm optimisme. Want de problemen zijn weg. En de waarschuwing die ik geef is, ja, er zijn geen oplossingen nu. Het is een schijnzekerheid, een schijnveiligheid waar we nu in zitten. En die problemen komen allemaal terug. En dan zal die schrik op de beurs ook weer er zijn. Geniet ervan zolang het duurt. Maak er gebruik van zolang het duurt. Maar weet, de kans is heel groot dat dit feest gewoon ook weer heel snel over is. Want het is gebaseerd op drijfzand. Ja. Ja, aan de andere kant denk ik gewoon, misschien is het ook wel gewoon een eerste stap, een eerste green shoot. Poetin zal nu niet gelijk natuurlijk gewoon de zwaarste delegatie sturen. Zal natuurlijk eerst eventjes met één teen in het water aftasten hoe de sfeer is. Want het is natuurlijk politiek, hè? Het is natuurlijk gewoon één grote show. Dus in die zin is het natuurlijk wel gewoon een mooie stap. En nou, laten we hopen gewoon dat het ook een vervolg gaat krijgen. Dat er weer wat rust komt. Moeten we al onze defensie-aandelen nu gaan verkopen, Tom? Of, Nou, je zegt iets heel moois. We hebben natuurlijk hoop dat het allemaal goed is. Een eerste green shoot, zoals je zegt. En heel veel beleggers hebben dat ook. Oh ja, en de beurs drijft op hoop. Hè. Laat dat duidelijk zijn. Dat is het wat het allemaal is. En ik gooi er koud water overheen, want ik zeg, ja, die hoop is gebaseerd op niks. We krijgen nog een enorme economische dreun voor de Verenigde Staten. Want ondanks dat die tarieven nu terug zijn gebracht, er is nog steeds 30% importtarief vanuit China. En al die shit die daar gemaakt wordt, kost dus in Amerika 30% meer. En de schepen die er nu niet zijn, moeten dan nog gaan komen. Dus er is nu al een gat, hè, in de toevoer. Logistiek is naar de knoppen wereldwijd door deze gang van zaken. Dat gaat de aankomende maanden gewoon pijn doen. Maar wees alsjeblieft hartstikke positief iedereen. Hè? Dat mag, daar gaat de beurs van profiteren. Maar ik geloof er niet in. En weet dat dan. Maar hoe leuk is het dat op de beurs iedereen gaat. En dat is de waarheid. Hè? De beurs gaat omhoog, dus is het allemaal prima. En ik maak daar ook gebruik van. Ik heb nooit al mijn aandelen verkocht. Alleen, ik neem nu wel winst en dat gaat niet terug in aandelen. Maar het is een gevaarlijke tijd omdat we te optimistisch zijn voor wat er gaat gebeuren. Zelfs al zou dit de eerste aanzet zijn tot een vrede in Oekraïne, dan duurt het nog heel lang. Want ik geloof er niet in. Want Poetin heeft gezegd, ja, ik kom daar praten, dan gaan we er wat aan doen. Maar uiteindelijk komt hij dan niet. Er is niks, geen reden waarom hij niet komt. Behalve dan dat hij gewoon gebluft heeft. En dat hij dus gewoon door wil met die oorlog. Dus Poetin denkt nog steeds dat hij kan winnen. Trump denkt nog steeds dat hij verstand heeft van de economie. Ja, en zolang die twee mannen nog in hun dwaasheid voort blijven leven, zitten wij op geleende tijd in de beurs. Dus ik heb er echt geen vertrouwen in dat dit degelijk opgezet is. Nee. Nou ja, ik denk zelf, kijk, wat dat betreft, het blijven natuurlijk altijd wel zaken die spelen. Altijd wel zaken die onzekerheid genereren. Maar op zich moet ik zeggen, ik ben op zich wel gewoon positief. Ik zie dat er toch steeds meer aandelen in ieder geval een koopsignaal geven. Dat er toch niet wel weer sprake is van een stijgende trend.
Dat was natuurlijk gewoon de afgelopen tijd wel anders. Kregen we verkoopsignaal na verkoopsignaal. We zien overigens ook bijvoorbeeld dat crypto weer wat aantrekt. Ook in ieder geval een kwestie dat mensen denk ik ook daar wel weer hoop en vertrouwen in krijgen. Ook steeds meer altcoins die aantrekken. We hebben het ook wel vaker gehad natuurlijk over cryptocurrency. Maar ik zie wat dat betreft toch wel weer heel voorzichtig weer wat hoopgevende zaken. Ook al, je moet wat jij zegt als belegger altijd voorzichtig zijn. Niet gelijk compleet het stuur naar links of naar rechts gooien. Hè? Een beetje wat Trump een beetje doet als een soort van dronken automobilist over de weg zwalken. Daar houden beleggers gewoon niet van. Die houden natuurlijk gewoon een stukje stabiliteit, rust, voorspelbaarheid. Maar er lijkt wat mij betreft toch in ieder geval voorzichtig weer wat rust terug te keren op de beurs. En daar ben ik in ieder geval wel heel blij om. Ja. Nee, dat is zo, hè? Laat het duidelijk zijn. De Dow Jones 42.051 punten. De laagste koers van de Dow Jones dit jaar was 37.103 en nu staan we 42.000. De hoogste was trouwens 44.882 voor de Dow Jones. Dus ja, we zijn weer aan de bovenkant van die marge en dus boven de helft daarvan en op weg omhoog. Dus dat is positief. Als we kijken naar de Nasdaq, op dit moment 19.146. Laagste was 15.000 en de hoogste 20.000. Dus met 19.000 zitten we al aan de bovenkant. Dus die crisis op de beurs die Trump heeft doen ontstaan, die is over. Laat het duidelijk zijn. Er is geen enorme correctie meer. We zijn weer op de weg terug. En ja, dat is dus positief. Kijken we naar Nvidia, dat bedrijf is weer $3,3 biljoen waard. Dus dat is 3300 miljard. Koers-winstverhouding 46 is niet eens, het is al overdreven veel, maar niet extreem. Dat zou boven de 100 zijn. Dus dat is echt. Dus in die zin zijn er positieve punten. Alleen, goed, ik blijf waarschuwen. Laat je niet verblinden door dit verhaal. Want er komt nog heel wat ellende aan vanwege het feit dat die Amerikaanse economie nog gaat tanken. En er gaat echt wel flinke klappen gaan daar vallen. En dat gaat ook in die beurs toch een keer gevoeld worden. Want ik heb het idee dat beleggers dat nu een beetje geparkeerd hebben. Zo van, het gaat wel. Ja, en dan kan ik alleen maar zeggen, geniet van het feit dat het nu omhoog gaat. En ik hoop dat je de suggestie van neem af en toe je winst en hou dat cash. Ja, dat een gevolg wordt. Want als die beurs omlaag gaat, dan heb je cash nodig. Gaat die beurs niet omlaag, dan heb je gewoon een stukje winst genomen. Is er nooit iemand armer van geworden, denk ik dan. Nee, ik volg gewoon wel natuurlijk gewoon mijn systeem. En ik zie wat dat bijvoorbeeld bij Nvidia ook weer een mogelijk koopsignaal. We hebben natuurlijk gewoon in het verleden natuurlijk aan een paar mooie ritjes hebben we al gezien. We zien in ieder geval een koopsignaal in 2023 rond de koers wat positiefs te zijn ontstaan. Een mooi koopsignaal. Wel weer alvast een stijging van 16% afgelopen week. Maar wat ik al zei, ik ben wat dat betreft toch voorzichtig positief. Ik denk niet dat het zijn. Ik volg het spoor van de grote professionele beleggers, de grote olifanten. Ik heb ook niet een glazen bol, ik heb ook de wijsheid niet in pacht. Maar als ik zie dat in ieder geval de grote professionals blijkbaar weer instappen. Wie ben ik dan, Tom, om te zeggen, ik weet het beter dan die professionals. Ik blijf op dit moment aan de zijlijn staan. Ik volg wat dat betreft gewoon het systeem. En dat heeft mij in ieder geval in het verleden, als we kijken naar het koopsignaal hier, hebben we toch op dat moment zo'n 500% rendement gemaakt na het koopsignaal. Dus in die zin lijkt het toch wel de moeite, loont het wel de moeite om het spoor van die grote professionals te volgen. Ja, mee eens hoor. Dus het is niet dat ik zeg je moet het niet doen. Alleen ik ben dan wel de azijnzeiker die zegt maar ik weet niet helemaal of het goed gaat met de verbinding trouwens. Ja, dat is wat vertraagd, maar volgens mij lukt het wel. Maar dat gaan we straks zien als we de opname zien. Maar volgens mij lukt het wel, want er zit een stukje vertraging in. Ik weet niet wat het is. Maar ik zeg dus niet dat je alles moet verkopen, dat je uit de beurs weg moet. Maar wat ik wel zeg is, als het nou misgaat en de beurs gaat hard omlaag,
pak dan gewoon dat geld eruit. Ga niet hopen op van ja, maar het corrigeert wel weer. Als die beurs nu omlaag gaat, heb je gewoon een grote kans dat die heel hard omlaag gaat. En ja, prima als je erin blijft zitten in de beurs nu, want hij is omhoog aan het gaan, dat is hartstikke mooi. Maar als het signaal hier dan komt, helaas, pindakaas, je moet verkopen, dan moet je ook verkopen. En het probleem dat ik bij heel veel beleggers zie, met name op het moment dat de crash er is van, nou, ik blijf wel even zitten. Ik hoop dat het straks beter gaat. Nou, dan is het hopen. Dat is geen beleggen, dat is hopen. Dus op het moment dat je zo'n systeem als dit volgt, volg het dan ook. Dan heb ik er niks op tegen. Nee, daarom. En ik denk dat er best wel een aantal sectoren zijn die wat mij betreft ook weer interessant zijn. Misschien kunnen we eens even kijken naar bijvoorbeeld de uraniumsector. Want ja, jij bent volgens mij ook nog wel geïnteresseerd in wat daar allemaal gewoon gebeurt. En ja, ik heb wat dat betreft ook een hele mooie handleiding geschreven, ook over allerlei verschillende uraniumbedrijven die mogelijk interessant zijn. Maar ja, energie zal niet zomaar, denk ik, gewoon verdwijnen. Dat zal altijd wel gewoon blijven. Mineralen, dan wordt het misschien wat lastiger. Dus de olieindustrie ligt er niet heel erg goed bij. Maar kernenergie lijkt wel een interessante sector te zijn. Hoe kijk jij daar naartoe? Ja, fundamenteel is natuurlijk uranium ontzettend belangrijk, want we gaan naar steeds meer kernenergie. We hebben die baseload nodig op het elektriciteitsnet. Dat wil niet zeggen dat die aandelen omhoog gaan. Hoe vervelend dat ook is, want ik zit in die aandelen. Daar blijf ik ook in zitten, want fundamenteel zit het goed. En ik wacht dus zelfs de dip maar af in die aandelen. Maar het probleem bij de uraniumaandelen is dat ze niet populair zijn. En zolang ze niet populair zijn, is die koers te laag. En ik weet niet wanneer ze wel populair worden, want op dit moment gaat het grote geld weer in. Nvidia, je ziet het hier, 16%. En dat gaat over miljarden die erin gaan dan. En de uraniumsector is net zo groot als die winst die Nvidia deze week heeft gemaakt. En dan heb je het over de hele uraniumsector. Dus dan weet je wel dat het enorm klein is, die sector, dat is één. Maar ook dat er dus weinig geld naartoe gaat. Maar op het moment dat ineens de beleggingssector zegt, we gaan naar uraniumaandelen, ja, dan is het daar een gekhuis tot en met. En er is een verhaal over een Chinese boom die in 6 jaar 30 meter groeit. Alleen hij doet dat maar in 1 jaar. Je weet niet welk jaar, maar in 1 jaar groeit hij van 1 meter naar 30 meter. En dat kan het eerste jaar zijn, kan het 6e jaar zijn, maar hij doet het in 1 keer. Nou, ik zit bij die uraniumaandelen te wachten op dat ene jaar dat hij omhoog knalt. Nou, en daar heb ik al die jaren die het niet doet, heb ik er voor over. Want ik weet, als eenmaal dat gaat, dan gaat het ook heel hard. En het punt is, en dat is heel menselijk, op het moment dat uraniumaandelen 20% omhoog gaan, ga je er niet meer instappen. Want dan denk je, ja, dat is 20%. Vorige week had ik voor 1 kunnen kopen en nu is het 1,20. Ja, ik wacht tot het terug naar 1 gaat. Dat gaat hij niet, want dan gaat naar 6. Ja, en dan heb je dus dat je mooi het nakijken hebt. En dan heb ik zoiets, nou dan koop ik hem nu wel op 1. En ik zie wel. Dus ze liggen gewoon op de plank. En ik ga niet kijken van, kan ik dat beter timen? Want ik weet het niet. Dat gaat erom, hele grote beleggers gaan er straks geld in stoppen, is mijn idee. Want het is een hele interessante sector. Alleen, ik ben niet zo'n hele grote belegger. En ik weet niet wanneer ze dat wel gaan doen. En ja, daar wacht ik dan maar op. Dus dat is misschien niet wat je verwacht van, oh, maar je hebt er zo'n kijk op. Nou, ja, je kan deels natuurlijk zeggen van, ik ga met die trend mee. Maar je loopt dus de kans dat je dan zegt, ja, maar nu durf ik het niet meer. Nu vind ik het te duur. Ja, en dan loop je die grote winst, die naar mijn idee wel gaat komen, die loop je dan volledig mis. Zo kijk ik ernaar. Ja, ik wacht wel eventjes gewoon tot de trein toch gewoon gaat vertrekken, tot die gaat rijden. En dan spring ik op die trein. Want ja, als er dan inderdaad gewoon 30 meter in één gewoon bij komt in een jaar tijd, dan ben ik op dat moment nog steeds gewoon, wat mij betreft, vroeg genoeg om op die rijdende trein te springen. Dus ik heb in ieder geval wel mijn lijst klaar van aandelen die ik interessant vind. Als je overigens die handleiding wil ontvangen van de uraniumaandelen die ik heb geselecteerd, laat hem eventjes het woord uranium achter in de chat. Dan stuur ik je eventjes die handleiding toe. Want ja, ik denk dat het wel heel interessant is om in ieder geval je huiswerk gedaan te hebben, te weten
welke aandelen je graag zou willen hebben. Alleen, ja, ik wacht eventjes op het fluitje van de conducteur, die gewoon zegt, we gaan nu vertrekken. En dat is voor mij in ieder geval het signaal om in te stappen. Als de grote professionals zeggen, oké, nu gaan we instappen, dan gaat de koers niet in één keer, zoals bij Nvidia, 526% omhoog. Dat duurde bij Nvidia ook 78 weken. Dus als dan het fluitsignaal klinkt, dan is het wat mij betreft vroeg genoeg om daarop op in te springen. Dus laat eventjes het woord uranium achter. Als je daarin geïnteresseerd bent, dan stuur ik je die toe. Rosa, die laat het ook gelijk weten. Ik zie overigens ook even een vraag ook binnenkomen van Emiel. Die zegt, ik heb dinsdag problemen met mijn bank. Ik vroeg me af welke bank een goed alternatief is als je niet in wonen. Ja, ik had de vorige keer gemeld, Tom. Hè, dus omdat ik dus op vakantie ben geweest in Vietnam en de Filipijnen, heeft de Rabo in alle wijsheid besloten dat vanwege een nieuwe Europese regelgeving ze dan mijn bankrekening moeten opzeggen. Overigens, SNS heeft mijn bankrekening opgezegd omdat ik heb geïnvesteerd in Bitcoin. Ik moest toelichten waarom ik dan investeer in Bitcoin. Ik heb ze dan eventjes de M3 geldgroei laten zien, maar er was voor hen geen reden om te zeggen, oké, dan mag je in Bitcoin investeren. Dus die hebben ook mijn rekening opgezegd. Het is iets, Tom, volgens mij wat we steeds vaker horen. Hè? Dat banken bepalen waar jij naartoe mag, naar welk land, waarin je mag investeren. En als je je niet houdt aan die regels, dat ze dan je bankrekening opzeggen. Heb jij nog een goede tip voor een bank waar we wel veilig kunnen bankieren? Ja, ik woon dan nog steeds in Nederland, maar ik doe heel veel zaken in het buitenland. En dan heb ik dus dezelfde problemen, waarbij ik te maken heb met toezichthouder in het buitenland, toezichthouder in Nederland. En enorme bedragen af en toe. En daar zijn ze dus ook wel huiverig voor. Waar ik naartoe ben gegaan is N26. En daar heb ik tot op heden geen problemen ondervonden. Dus in die zin is het voor mij nog steeds een online bank waar ik goed zaken mee kan doen. In de beschrijving van de video zal ik in ieder geval de link daar naartoe zetten. Ik ben er affiliate van. Dus ik krijg een vergoeding op het moment dat ik klanten aanbreng. Maar ik ben daar zelf ook klant en ik gebruik het ook omdat het prettig werkt. En ze werken dan samen met Wise. En op die manier, die combinatie tussen die twee, die werkt. Ik heb zelf slechte ervaring met grootbanken. Ik bedoel, een ABN AMRO, maar ook een Chase en Bank of America in de Verenigde Staten. Rampzalig, omdat die zo groot zijn dat ze zeggen, we willen alleen de makkelijke klanten. Want als je dan met buitenland bezig bent, dat vinden we een beetje eng. En we moeten zoveel doen als bank om dan te controleren. Dan ben je als klant snel te duur. Want het is niet dat die bank je niet als klant wil hebben. Het is dat die bank een heleboel controles moet uitoefenen op jou. Als jij met buitenlandzaken doet. Dus dan is het voor die bank al zoiets van als we die mensen dan dumpen, dan zijn we veel goedkoper uit. Dus vandaar dat dat gebeurt. En dat is vervelend en jammer. Maar wat ik al zei, ik heb dan met name nu N26 en Wise waar ik mee bezig ben. En dat werkt voor mij. Wise, ik heb verder ook wel goede ervaringen met bijvoorbeeld Bunk en Revolut. Daar ben ik in ieder geval nog niet in conclave mee van wat ik met mijn geld doe, waarom ik het doe. Maar zelf ben ik wat dat betreft toch wel een groot voorstander van crypto. Geld voor mensen, door mensen. Ik denk dat uiteindelijk heel veel, want ik hoor het van steeds meer ondernemers op het moment dat je in het buitenland bent, dat dan je bankrekening wordt opgezegd. Of dat je geld overmaakt inderdaad naar crypto, dat je op dat moment dan problemen krijgt met je bank. Ik ben zelf van mening, je hebt een bankrekening nodig, hè? Zeker als ondernemer. Het is lastig, dus je kunt niet meer zeggen, pak maar een postduif en stuur je geld maar op. En als die aankomt, dan ga ik op dat moment het product leveren of dienst leveren. Dus ik denk dat uiteindelijk we met crypto uiteindelijk van de vrijheid weer terug hebben als mens om te kunnen doen wat we willen, waar we toe kunnen gaan en waar we het geld naar overmaken. Dus ik ben daar in ieder geval wel een heel groot voorstander van. Want ik hou van reizen, zoals je weet, Tom. Nu zit ik nog even in het zuiden van Italië. Volgende maand zit ik in ieder geval weer in Vietnam. Dus dan zullen waarschijnlijk de bankiers wel weer boos op me worden, omdat ik naar een land ga wat dan onveilig is.
Maar ik trek er nog niet zo heel veel van aan. Ik zie dat er in ieder geval een hoop mensen reageren met uranium. Dus als je die handleiding wil hebben, reageer even met uranium. Ik zie overigens ook een reactie van Jos, die zegt, ja, de deals die blijven uit. Ja, ik heb zelf nog steeds het idee, Tom, dat het toch echt wel gewoon een kwestie is van heel veel politiek die wordt bedreven. Dus ik denk dat uiteindelijk er toch wel gewoon een deal uit gaat komen. Waar ik overigens daarnaast ook nog steeds heel erg hoopvol over ben, is de ontwikkeling van cloud-aandelen. Ik zie in ieder geval dat er steeds meer ook daarin geïnvesteerd wordt. Dus naast een Google Cloud Services en Amazon Cloud Services zijn er steeds meer bedrijven die zich daarmee bezighouden. Ik ben benieuwd hoe jij daarnaar kijkt, Tom, naar dat soort cloud aandelen in combinatie wellicht ook gewoon met blockchain, om op die manier de zaken ook te beveiligen. Ja, het is even de beveiliging, dat is één, dat is een hele goeie. Het heeft natuurlijk ook te maken met ontwikkeling van AI, want je hebt een datacentra voor nodig, je hebt opslagcapaciteit voor nodig. Er is nu een dringende behoefte aan meer capaciteit, alleen AI heeft ervoor gezorgd dat er een enorme hoos is geweest in investeren in datacentra en capaciteit. En ze zijn eigenlijk, ze hebben zich vergalopeerd daarin. Het is allemaal te snel gegaan, dus ik ben wat huiverig voor op dit moment. En je moet echt naar de aandelen zelf kijken van hey, hoe staan die ervoor? Want er zijn heel veel bedrijven die de afgelopen 2 jaar te veel hebben geïnvesteerd en nu tot de conclusie komen van hey, de activiteit die wij verwachten, die blijft achter ten opzichte van de groeiprognose die wij hadden. Ja, dan hebben ze een probleem, want ze hebben wel geïnvesteerd, er zit wel geld in en dat levert nu dus te weinig op. Dus ik ben nu wel huiverig vanwege het feit dat ze te hard gelopen hebben, te veel geïnvesteerd hebben, omdat ze dachten dat die AI-insteek sneller ging dan dat hij daadwerkelijk ging. Ze zijn ook enorm geschrokken van dat Chinese initiatief, wat met veel minder energie en inspanning dus, niet hetzelfde heeft weten te bereiken, maar wel veel heeft weten te bereiken. Waarbij ze dus eigenlijk een beetje zoals een Amerikaanse auto, die heeft 200 pk nodig, terwijl Europa zegt van met 56 pk red je het ook. En dat zien we dus nu. Amerikanen die hebben er 200 pk tegenaan geflikkerd en dan komen de Chinezen die zeggen met 20 pk is zat hoor. Ja, dat is even schrik, hè? Want dan heb je dat monster van Amerika staan, wat veel duurder is. En dan misschien een beetje een overkill is van wat er daadwerkelijk nodig is. Dus alsjeblieft, kijk goed naar individuele aandelen voordat je erin stapt. Ja, 100%. En daarom, ik ben, zoals je weet, gewoon ook een voorstander van het volgen van de trend. Er zijn aandelen waar, wat mij betreft, in ieder geval nog heel veel potentie in zit. Wanneer in ieder geval de grote professionals, je noemt al zo'n Chase bijvoorbeeld, JP Morgan, maar ook de Goldman Sachs en dergelijke van deze wereld. Die hebben natuurlijk enorme teams van analisten zitten. En wij zijn samen in ieder geval denk ik niet in staat om zoveel breincapaciteit, maar ook computercapaciteit aan te wenden om een goede analyse te maken en te kijken van waar moeten wij nu in investeren. Het is bijvoorbeeld ook gewoon bij een aantal mensen die dus heel veel AI ook hebben ingezet. Bijvoorbeeld bij BlackRock. Die hebben een computersysteem, Aladdin. En die analyseert dus zo ontzettend veel data. En zijn daardoor dus eigenlijk gewoon ook zo succesvol daarin. En omdat ze zo succesvol zijn, kunnen ze nog meer investeren in die AI. Dat wij dat als kleine beleggers nooit kunnen evenaren. En daarom kijken gewoon, wat doet BlackRock? Waar stappen ze in? Waar komt hun AI mee? En hun voetsporen zijn wat dat betreft vrij eenvoudig te volgen. En als wij dat op die manier gaan doen, dat is mijn filosofie, dan kunnen we, omdat wij wat kleiner zijn, veel makkelijker manoeuvreren dan bijvoorbeeld een BlackRock. Ik ben overigens wel, wat ik al zei, ik heb ook mijn lijstje klaargemaakt met cloud aandelen. Dus als je die wilt ontvangen, dan kun je die ook ontvangen als je het woordje cloud eventjes in de chat deelt.
dan zorg ik ervoor dat je ook mijn lijst met mijn cloud aandelen ook kunt delen. Er zijn er ongeveer een stuk of 30 die ik in ieder geval op het vizier heb. Maar ik wacht er altijd geduldig af tot ik op een gegeven moment weer een groene pijl krijg, een koopsignaal krijg. Omdat de grote professionele investeerders gaan instappen. En voor die tijd, voordat die conducteur op dat fluitje blaast, Tom, ga ik in ieder geval niet instappen. Nee, het leuke is trouwens dat je hebt inderdaad gelijk dat die grote analistenbureaus, die kunnen daar erg veel braincapaciteit op zetten, hebben AI erop gezet. Dat is één reden waarom ze het goed doen. Een andere reden is, als een grote belegger, hoe stom die ook is, die belegger, als die gewoon miljarden in een aandeel stopt, gaat het aandeel omhoog. En wij hebben niet de power om dat te doen. Dus die hele grote partijen, die kunnen ook gewoon een self-fulfilling prophecy realiseren door te beginnen te beleggen in een aandeel en dan gaat het omhoog. Het enige wat wij kunnen doen is volgen. En kijken van oké, als ze dat dan doen, hey, prima, hè, dan ga je mee. Of ze nou gelijk hebben of niet, maakt niet uit. Dan ga je ervan uit, het gebeurt, dus ik ga gewoon mee. En als het over is, is het over, dan ga ik er weer uit. En dat is een hele prima manier gebleken om dus te gaan beleggen. En dan eigenlijk maakt het niet uit waar je in belegt. Als de trend zegt, dit is goed, dan ga je er dus in. Het is een manier van beleggen waar je wel in mee moet gaan. En ik heb zelf ook een insider service, een betaalde. En dat doe ik het zo. Die gaan gewoon, hey, dit is interessant, hier gaan we in. Ik ga die aandelen niet analyseren. Nee, dat is gewoon een aandeel, dit is tickercode. Ik heb geen idee wat erachter zit. Die kopen we. Want de trend is die kant op. Ja, dat is een manier. Het is een makkelijke manier, want ik hoef me niet bezig te houden met wat is het dan precies. Want ik ga gewoon die trend volgen, niet meer dan dat. Als ik kijk van wat vind ik zelf leuk, dan vind ik het veel leuker om te analyseren wat is het en dan na te denken over het feit van hoeveel. Maar ja, dat hoeft niet altijd beter te zijn, want als ik, zoals met mijn uranium aandelen, kan helemaal aangeven waarom het zo fantastisch is dat dat een enorme markt gaat worden. Maar als de beurs dat niet doet, omdat daar het geld gewoon niet in gaat, dan is mijn hele denkexercitie is voor niks geweest, want de beurs gaat niet mee. En dat moet je realiseren. Je kan wel gelijk hebben, maar op de beurs hoef je het niet te krijgen. En daarom is het nog eventjes ook even een grafiek laten zien van bijvoorbeeld een IBM. Misschien nog wel bekend van vroeger, hè, van die mainframe computers. Nou, gelukkig hebben ze dat idee een beetje losgelaten, want dat werkt toch niet zo. Gelukkig hebben ze hun paaltjes verplaatst en zitten nu vooral gewoon in AI. En als je kijkt naar de koers, ik vind het in ieder geval ook heel indrukwekkend. Je krijgt hier bijvoorbeeld ook een signaal bij IBM. En die staan inmiddels nu al % hoger, eigenlijk in 2 jaar tijd. Iets wat ik in ieder geval van Big Blue in ieder geval niet had verwacht, dat IBM toch nog in ieder geval zo sterk zou terugkomen. Ik ben hier, klassiek voorbeeld ook van hogere bodems, hogere toppen. Je ziet dat hier toch echt gewoon het grote geld continu naartoe stroomt. En je ziet dat wat dat betreft toch je bedrijf ook niet zo snel moet afschrijven. Ondanks het feit dat ze natuurlijk in het verleden een compleet andere koers hebben gevaren. Maar ook wel een flinke duikeling hebben meegemaakt. Hè. We kregen hier dus een verkoopsignaal. De koers ging hier toch in ieder geval zo'n 50% omlaag. Maar daarom zie je ook dat het goed is om heel selectief te zijn wanneer je dus instapt. En ik wacht op dat men in ieder geval tot de grote professionals weer instappen. Het is een mooi voorbeeld van een bedrijf. Toen wij begonnen met beleggen in 1987, toen was IBM nog een zo groot bedrijf dat eigenlijk werd gezegd, die gaat nooit meer iemand anders onttronen. Hè, want dit is het bedrijf. En toen kwam Microsoft. En die heeft het bedrijf helemaal ontroond. En toen was Microsoft de grootste. En toen was het, dat is zo groot, die is zo overheersend, gaat nooit meer veranderen. Op dit moment zien we dat Nvidia een van die partijen is in AI. En iedereen zegt, hij is zoveel groter als dat Intel of AMD is, of Qualcomm. Daar kan niemand meer onttronen. Dan kan je garanderen dat dat gaat gebeuren. Er is gewoon altijd een verandering. De volgende generatie die er gaat komen aan techniek, daar zullen ze missen. Zoals Nokia die ook gemist heeft. Die in de GSM-wereld de partij was. Maar toen kwam de smartphone. Hebben ze niet ontdekt. Het is te laat geweest.
En zo zie je dat ook bedrijven verouderen. Apple ook, is natuurlijk ook een heel prachtig bedrijf. En hebben met die iPhone en iPad hebben ze echt dingen gedaan. Maar daarna is er niks meer gebeurd. En dan gaat ook Apple, die mensen die er werken, worden ouder, worden minder flexibel, hebben minder nieuwe ideeën. En Einstein, zijn beste ideeën had hij toen hij nog student was. Daarna was het nog steeds een hele slimme man, maar er is nooit meer zo'n doorbraak gekomen van toen hij zo jong was. Ja, dat gaat met bedrijven net zo. En IBM is dus niet afgeschreven, net zo min als dat Nokia afgeschreven is. Om een heel ander bedrijf te noemen. Nokia koers zal nu $4,5, $5 zijn, als je het in Amerika op de beurs zoekt. Maar ik garandeer je dat dat aandeel over een paar jaar weer gewoon op 20 staat. Ik weet niet wanneer, maar het gaat er weer heen. Omdat Nokia niet verdwenen is. Die kennis die in dat bedrijf zit, in de octrooien zit, die is er nog steeds. Alleen het duurt een tijd voordat ze weer iets vinden van, dit kunnen we doen. IBM ook heeft zichzelf heruitgevonden. Net zoals Philips zichzelf heeft heruitgevonden. Gloeilampen, radio's, van alles nog wat. Nu medisch. Daar hebben ze niet de beste keuze in gemaakt met bepaalde producten. Maar ze hervinden zichzelf. Dat zijn aandelen waar Warren Buffett ook in zit. 80 jaar oud of ouder, dat soort bedrijven. Nou, IBM begint al aardig op leeftijd te komen. Maar vergis je niet, Apple ook, hè? Die is ook al behoorlijk op leeftijd. Want ik heb als jongen van 20 heb ik nog voor Apple gewerkt. Dat is 40 jaar geleden. Dus ook Apple wordt al een oude zak. En als bedrijf zijnde. En zo zie je dat wat wij ouder worden, dat ook bedrijven dat doen. Maar dat betekent niet dat je afgeschreven bent. En IBM zie je dus, ze hebben zich opnieuw uitgevonden, hebben dan toch wel weer wat interessants. En Nvidia zal ook in elkaar storten, maar is dan ook niet afgeschreven. Maar bijvoorbeeld als we kijken naar Microsoft, 2000 toppunt, ook van hun macht, heeft 16 jaar geduurd voordat er weer koerstechnisch een nieuwe top werd gezet. Nou, dat gaat straks ook met Nvidia gebeuren. En ik wil niet zeggen dat het 16 jaar gaat worden, maar het gaat lang duren. IBM ook, hebben ook een top gezet. Het heeft ook tijden geduurd voordat ze die top herhalen. Dus vandaar dan toch even weer azijnzeiken. Pas op met bedrijven als Nvidia en de andere Magnificent Seven, die nu weer heel mooi herstellen. Maar als de klap komt, wanneer die nou komt, dan zal daar de klap heel hard zijn en dan zal het heel lang duren voordat ze weer komen. Dus op het moment dat het verkoopsignaal komt, dan is er maar één ding dat je moet doen en dat is verkopen. En dat wil ik met name benadrukken en ga niet de fout maken door dan te gaan hopen, want dan gaat het echt mis. Een mooi voorbeeld is misschien ook Alphabet. Apple die maakt ook bekend dat zo'n 15% minder mensen googlen via de webbrowser Safari. En vooral vanwege de verschuiving van AI richting, of dus van Google zoekmachines naar AI. Dus als je het antwoord wil hebben, ja, dan maak je gewoon gebruik van ChatGPT of Claude in plaats van dat je het gaat googlen. En dus Google zal zich ook opnieuw moeten gaan uitvinden. Geen enkel bedrijf houdt het heel erg lang vol. Als je kijkt, bedrijven die het 100 jaar of langer volhouden in Nederland, die krijgen dan het predicaat koninklijke. Nou, er zijn dat zijn maar een paar aandelen. Koninklijke, de KLM, Koninklijke Olie, Wessane. Maar de meeste bedrijven die houden het geen 100 jaar vol. Want dan moet je inderdaad jezelf opnieuw gaan uitvinden. En in de Google daar misschien ook wel een mooi voorbeeld van is dat het wellicht ook wel gewoon over is. Ander voorbeeld is ook bijvoorbeeld Intel Corporation. Die zie je eigenlijk ook steeds verder terugzakken. Dus ja, de vraag is of dat op dit moment natuurlijk ook nog gewoon ooit nog een keer goed gaat komen. We zien in ieder geval al een daling met zo'n 58%. En ook hier het spoor van de grote olifanten. Die hebben al geruime tijd afscheid genomen van Intel. Waar het in het verleden natuurlijk gewoon heel goed ging met Intel. Denk ik, is de intelligence is er wat mij betreft in ieder geval wel uit bij Intel. Ja, dat is een mooi voorbeeld van een bedrijf wat eigenlijk marktleider was in processoren. En dan de hele AI-inzet mist. En Google in dito, die dan vergeet
die zoekmachine te ontwikkelen met AI daarbij. Waarom zou je dat niet doen, denk je dan achteraf? Ja, omdat je een succesverhaal hebt. En why fix something that is not broken? Ja, maar je moet wel blijven ontwikkelen. En daar gaat het dus mis, want het loopt toch zo goed, dan moet je niet aan gaan zitten rommelen. Maar je moet blijven ontwikkelen. En niet iedere ontwikkeling gaat het ook uiteindelijk worden. En dat maakt ook, die zegt, ja, durven we het aan? Want het product is zo goed. En straks dan gokken we op het verkeerde paard. Denk aan Meta, Facebook. Die zei even aan de meta-world gaat het worden. Ja, dan gok je dus op een verkeerd paard. En dat kan echt je de kop kosten. En dat soort risico's wil je niet lopen. Maar heb je dan zo'n trend gemist, ja, dan ben je ook de sjaak, zoals Google nu. Ja, daarom kijk, je kunt ook een heel succesvol bedrijf hebben in paardentrims. Maar ja, je zult op een gegeven moment natuurlijk gewoon wel moeten meegaan met de ontwikkeling. En als je ziet dat die paardentrim het niet meer wordt, dat er toch in ieder geval een ander vehikel wordt gebruikt, dan zul je inderdaad gewoon mee moeten gaan. Ik denk dat in ieder geval heel veel bedrijven zich continu opnieuw moeten gaan uitvinden. En dan zien we dat gewoon terug in de koers. En dan volg ik op dat moment gewoon het spoor van die grote olifanten. Er zijn overigens ook wel REITs, Real Estate Investment Trust. Ik denk namelijk dat er altijd behoefte blijft aan vastgoed. Ik heb ook eentje gevonden trouwens, Tom, met zo'n 65% onderwaardering op basis van de discounted cashflow methode. Dus als je gaat kijken naar de toekomstige kaststromen, dan zou er dus nog een potentieel van 65% in zitten. Als je wilt weten welk aandeel ik heb gevonden, laat hem eventjes het woord REIT achter in het commentaar. Dan kan ik je die ook eventjes toesturen. Ik zie nog even een vraag trouwens van Wim. Hoe kijk je naar Tesla? Nou, misschien dat jij daar iets over. Je bent nogal een groot fan van Tesla en van Elon Musk, heb ik begrepen, Tom. Ja, ik zie ze graag branden. Ik ben een groot voorstander van een grote stapel brandende Tesla's. Nee, ik denk dat Tesla een enorm probleem heeft. Elon Musk wordt gewoon gehaat door een flink aantal mensen vanwege zijn opstelling in een Doge-verhaal in de Verenigde Staten. Hij heeft zich niet populair gemaakt. Dat gaat niet snel veranderen. Dus ik zie dat met zwaar en zwart in. In die zin, ik denk dat Tesla er goed aan zou doen de man te wippen als CEO, om te proberen om via die weg de naam Tesla, het merknaam, te redden van de crash die nu gaat gebeuren vanwege Elon Musk. En ik denk niet dat Elon Musk het in zich heeft om de harten terug te winnen van de mensen die hem nu uitkotsen. Dus ik zie het niet echt zitten met Tesla. Heel even terug naar niet die REIT, maar naar de Amerikaanse vastgoedmarkt. Daar wordt gezegd dat 2025 door Trump een verloren jaar gaat worden. En dat echt de ontwikkeling van nieuwe huizen, door onder andere de importtarieven, de onrust daarover, dat echt achterblijft. En dat men niet durft te investeren. Want stel je voor dat je zegt, ik ga daar een aantal huizen ontwikkelen. Het is duidelijk dat de hoeveelheid hout die ervoor nodig is. Trump heeft gezegd, wij kappen onze natuurparken. Maar wie gaat dat dan kappen? Want dan moet je wel mensen voor hebben die dat dan kunnen kappen. En je moet de toestemming hebben om die natuurparken daadwerkelijk te kunnen kappen. Nou, daar zijn Amerikanen niet erg grappig op. Maar de Canadese wouden, waar dat hout normaal vandaan komt, dan zegt hij, nee, we hebben dat Canadese hout niet nodig. Nou, dus ontwikkelaars zeggen van, wij doen nu eventjes niet ontwikkelen, want we vinden dit gewoon veel te eng. Dus 2025 is al verloren als ontwikkelaarland, al jaar. Dat houdt niet in dat die markt dus slecht is, want de bestaande huurmarkt, die bestaat nog steeds. En eigenlijk is het alleen maar beter, want er komen geen nieuwe huizen, geen nieuwe kantoren bij. Dus je moet het doen met wat er is. Dus het is maar net elke keer van wat voor markt ga je inzitten. Als je in de ontwikkelaars zit, geen goede markt. Zit je in bestaande, dat is een eigenlijk positief verhaal dat er niet nieuw gebouwd wordt. Want je moet het doen met de voorraad die er is. Dus maar eventjes tussendoor. Tesla, daar ben ik geen fan van. Ik zie dat niet zitten. Nee.
Ik zal misschien toch nog eventjes, want we hoeven het niet altijd met elkaar eens te zijn. Ik ben in ieder geval een groot fan van Tesla, vooral omdat er namelijk een groene pijl is ontstaan. Dat betekent in ieder geval, wat mij betreft, dat het grote geld toch weer gewoon kiest voor die Tesla's, brandend of niet. En of daar Elon Musk aan het roer staat of niet. Ik zie in ieder geval wel weer een koopsignaal en de afgelopen tijd zie ik ook afgelopen week weer zo'n 16,57% erbij. En de week is nog niet eens om. Dus ik ben wat dat betreft wel weer een voorstander van Tesla. Ik denk dat mogelijk de ergste ellende weer achter de rug is. Ja, ik heb geen glazen bol nogmaals. Ik volg alleen maar wat de grote professionals doen. En blijkbaar zijn zij aan het instappen. En doen dat al in de afgelopen weken weer. Dus ik ben in ieder geval wel weer enthousiast geworden over Tesla. En dat is heel goed, hè? Want de beurs die drijft op het feit dat we het oneens met elkaar zijn. Dus dat moeten we omarmen. Want ja, dit is zoals het werkt. En iedereen heeft gelijk als je er maar winst maakt. Ik zit niet in Tesla. Ik wil ook die aandelen pertinent niet. Dus ik maak geen verlies. Dat is ook goed. Jij zit er wel in. Jij maakt winst. Dat is ook goed. Dus we hebben alle twee het prima. Maar het feit dat we het oneens met elkaar zijn is een positief punt. Want anders zou de beurs niet werken. Dus dat kan ik alleen maar omarmen. Ja. Nee, maar het belangrijkste denk ik gewoon, wat voor mij in ieder geval werkt, is gewoon het hebben van een systeem, van een strategie, van een plan. Want als je geen strategie hebt, dan je hebt in ieder geval een strategie. Ik heb er in ieder geval ook een. En die hoeft niet hetzelfde te zijn natuurlijk. Maar ik denk dat een van de belangrijkste dingen is dat je niet zomaar iets doet. Maar dat je dus gewoon begint met een plan, met een strategie. Met iets waarvan wetenschappelijk ook aangetoond is dat je daarmee de markt kunt verslaan. Dat is in ieder geval iets wat ik in ieder geval altijd belangrijk vind. Als ik ook kijk hier in het verleden. We krijgen hier dus een koopsignaal. We zijn hier dus ingestapt. We zijn eruit gegaan met zo'n 52% rendement in 23 weken. Vervolgens kregen we een verkoopsignaal. Gelukkig hebben we dat opgevolgd. Er is een forse daling geweest. Daar hebben we dus helaas of gelukkig geen last van gehad. En we zijn gelukkig wel weer op tijd ingestapt naar het koopsignaal. Dus we volgen op dat moment die Aladdin of de grote professionals. Ja, Warren Buffett volgen we niet meer. Hè. Die is inmiddels, die heeft de handdoek in de ring gegooid. Maar zijn opvolgers zullen ongetwijfeld weer een aantal beslissingen nemen op basis waarvan zij denken dat het interessant is. Misschien nog eventjes leuk, wat we de vorige week ook hebben laten zien. We zijn wel allebei van mening dat de beurs toch misschien wel wat aan de hoge kant staat. De Buffett indicator staat toch weer in de buurt van de 200%. Dat betekent dat de marktkapitalisatie van de 5000 grootste Amerikaanse aandelen zo'n 200% is ten opzichte van wat er allemaal in Amerika wordt geproduceerd. Dat was in het jaar 2000, toen we ruim boven het gemiddelde stonden van rond de 80% reden voor een forse correctie. Dat was ook hier een reden, bij 105% reden voor een forse correctie. En nu staan we al zo'n 12, 13 jaar boven het gemiddelde. Dus in die zin, daar hebben we denk ik elkaar wel helemaal in gevonden, Tom. Zijn we allebei van mening dat de beurs op dit moment wellicht wat aan de hoge kant staat, om het voorzichtig te zeggen. Ja. De naam van deze indicator die klopt niet meer. Hè? Toen hij ontwikkeld werd, toen waren er meer dan 5000 aandelen in de Verenigde Staten. Nu zijn er maar 3700 aandelen in de Verenigde Staten. Dus alleen ze hebben nog steeds de Wilshire 5000 laten, hè, dat heet het nog steeds. Maar het is nu de Wilshire 3700, want meer aandelen zijn er niet in de Verenigde Staten. Het is niet anders, maar het is duidelijk, hij is gewoon heel erg hoog genoteerd. Dat maakt dus, dit is een van de redenen dat ik zeg van ja, weet dat er dus een grote kans is dat er een klap gaat komen. Maar ik kan niet voorspellen wanneer. Als we kijken naar het verleden, 2000, eind 98 zei Warren Buffett al dat die klap omlaag kwam. Maar het duurde nog 1,5 jaar zowat. Ja, toen had hij ook wel gelijk, maar hij heeft wel 150% gemist voordat die klap kwam. Nou, dat lopen we nu ook die kans. Hè. We zien nu Tesla omhoog gaan, we zien Nvidia omhoog gaan. Dus wie ben ik om te zeggen dat je het niet moet doen? Nee, dat ben ik niet. Als je dat wil doen, moet je doen. Maar je moet al uitstappen. Dat is het punt. Daar gaat het zo gigantisch mis. Daar ging het in 2001 zo enorm mis.
mensen, waaronder ik, bleven zitten in de hoop dat. Ja, en die hoop kwam niet. En dat ging zo ver omlaag dat het heel veel aandelen, gewoon 90% verlies. En er zaten goede aandelen bij van bedrijven, maar er ging er ook heel veel failliet. Want als je echt in de internetaandelen zat in 2000, daar is bijna niks van overgebleven. Dus er waren allemaal aandelen die gewoon verdwenen. Nou, hier zie je nu hoe hoog gewaardeerd het is. En wees daarvoor gewaarschuwd dat dat bijna altijd gepaard gaat met daarna een enorme crash. Daar kan je op wachten. Ja, alleen wanneer? Ja, dat is altijd het lastige. Dus we moeten toch even wachten tot de conducteur op het sluitje blaast. Ik volg op dat moment dan gewoon het spoor. En als je al 13 jaar had geroepen, er komt een crash. Ja, dan je krijgt een keer gelijk altijd. Alleen ja, in de tussentijd kan je er wel enorme stijgingen natuurlijk gewoon mislopen. Dus daarom, ik ben in ieder geval een voorstander van een strategie. En hoop, die strategie is over het algemeen niet zo'n hele goede strategie. Dat wordt vaak een strategie van wanhoop. Dus je kunt wat mij betreft beter ervoor kiezen om een strategie te kiezen die bij jou past. En waarvan wetenschappelijk aangetoond is dat je mij de markt kunt verslaan. Tom, volgens mij zijn we er weer een heel eind op weg. Ik weet niet of jij nog laatste belangrijke punten hebt om nog te bespreken. Goed om af te sluiten. Ik denk dat het de interessante week is het. En ik hoop dat de positieve draad blijft bestaan. Want ik zit niet te wachten op een crash. Daar heb ik ook last van. Dus dat is helemaal niet dat ik dat hoop. Ik ben er alleen bang voor. Maar het is een positieve week. Ik hoop dat die positiviteit gewoon ook blijft. Daar worden we allemaal blij en gelukkig van. Dus in die zin, dan spreek ik je volgende week weer, Harm. Ik kijk er in ieder geval weer naar uit, Tom. Dankjewel. En ook alle kijkers in ieder geval ontzettend bedankt. En volgende week donderdag zijn wij er weer om 12 uur. Dus tot dan. Hey, houdoe. Houdoe.